RTV NOF. Zomerradio. Zomerradio. Het is weer tijd om een van de leukste momentjes van Zomerradio te doen. En dat is dat prachtige, mooie blomke dat we hier altijd oningend zien voor het mei, steeds maar. En wij houden onder de telefoon, en dan maak ik even het goede, de goede namen erbij steeds. Want ik ga onder de telefoon Jan Koelstra. Dag Jan. Nou, goeie. Nou, goeie. Hoe is het met jou? Ja, best, hè? Prima. Ja, je best? Ja, mooi waar, hè? Dus, ja, het kan haast niet missen. Volgens mij in de achtertuin lekker heen, lekker zitten en genieten. Ja, wat lekker. Maar jou hier een prachtig mooi een prachtig mooi mailtje stuurt over eentje die dat blomke sa verzinnen. Ja. Kan je daar iets over vertellen? Ja, want die mijn vrouw die... in principe die staat altijd klaar voor de band, voor de baptizers en voor haar heid, en manche parkjes zo'n. Ja, dan moet ze een prutte zwaar besteden. En waar is dat dan? Dat is Jan de Hoop. Dat is Jan de Hoop, die kennen wij wel een beetje volgens mij, hè? In de Uterwestrijn. Ja, Jan Hoopie, hè, zei ze dan. Jan Hoopie, ja. Een van de grote voetballers van het Tiertje Lino weer, hè? Ja, klopt. Je het hut. Ja, maar waar gaat het blonken heen? Dat gaat naar mijn vrouw, naar Tineke. Nee, die vrouw. Nee, Tineke. Ja. En wat is er zo speciaal dan echt dat Tineke nou dat blonken verzint, behalve dat ze zo verzwargend is voor iedereen? Nou, dat is een heel vrouw verder voor mij en voor de band. Je had het wel verzinnen, vind ik. Je had het wel verzinnen. Nou, dit het nou toevallig zou wezen dat een van onze verslagjouwers op locatie is met dat prachtige mooie blomke. Nee. Ja, echt ongelooflijk. Nou. Het is echt weer. Lisanne. Ja, goedemiddag. Hi Lisanne. Volgens mij gaat toen een prachtig mooi blomke in de hoorn. Vertel u eens eerst even hoe dat blomke eruit ziet. Het blomke ziet er als volgt uit. Het is sowieso groen. En het had gele tinten erin, maar oranje en een beetje zandtint. Wel heel mooi. Lekker zomers dus. Ja, heel zomers. En nou, storst er ergens van door? Vertel... het is radio, het is altijd moeilijk uit te lezen. Maar vertel u eens even, was just? Ik zit op dit moment een best wel rustige stritten. Want ik zit nu in de Westerrijn. En het is wel aardig rustig hier op stritten. En welke stritten is dat? Want dan kan misschien de meesten even naar Boetenpaar rennen. Dan kan ze even zien wat er op een stritten gebeurt natuurlijk, hè? Ik sta in de Spjochtstritten. Ja. En ik sta op een hoek en wel een beetje verborgen. Ja, ze moet het natuurlijk net roha. Dat rijdt maar net ik al voor Ik ben nou juist ontdekt, Trojen. Jammer. Nou, volgens mij kreeg je dan een grote opgave van mij. Lid dus alsjeblieft die beljaren van de voordeur. En zul ik nou net daarin? Ja, ik ben een schip. Altijd wel spannend. Doet hij het of doet hij het niet? Ja. Dat behaalt 2 keer hoor, dat die bellen net doet. Is jouw vrouw thuis, Jan? Ja. Ja, oké. Ja, de vrouw zit Volgens je mij zie je dat ze krijgt ook al boeten. Oh. Ja, klopt. Oh. Ik ben er wel delron. Wij best nou Jan dan. Best net bij haar, hè? Ze is net naast haar toevallig. Nee. Dat is misschien handig, hè? Ik wist dat je hem kwam. Nee, ik zit binnen. Oké. De verjaardag zit hier. Vader, maar druk. Waar zit ze? Waar zit ze, Jan? Zit wel in vrouw zit voor Oh, die zit voor hoes. Dat is ze. Wil je Voorhoes. En jou bent de Tineke? Ja, dat klopt. Dan maak ik jou ha. Maar Jombiha. Ja. Ik ben hier namens RTV NOF, maar een blomke. Want het schijnt dat jou voor iedereen klaar staan. En ik voor de meesten op jouw werk. Want mij vraag wat voor werk jou doggen. Ik werk bij de bejaarden. En waar is dat? In Bruggelkamp. Oké, want het schijnt dat jou daar heel veel voor klaar staan. En ik voor jouw familie. En dat is de reden dat ze jou dit blomke wonen, ja. Dankjewel. Nou, Dus wat vind jij ervan? Ja, hartstikke mooi. Mooi. Heb je ook een idee van waar die zo komen? Nee, geen idee. Dat is een gak. Misschien wel van de band? Nee, dat? Van een man? Ja, van een man. Nou, hartstikke mooi. Jan naar Boeten. Jan, erheen. Ja. Eerst veilig komen. Gooi de telefoonnummer op. Het is veilig. Oké. Ja, ben ik wel even uit. Ik ken hem even voor u. Nou, hartstikke mooi. Ja, prachtig. RTV NOF.